daar in het midden volgens mij. Ja? Helemaal in het midden. Ja, daar rookt iets. Een dikke vlam. Hoe is dat pot die in de brand staat? Nee, Heel lang. Ja, het is zelf in elkaar gefabriceerd hoor. Ja, Sean. Die dingen gaan weer verder. Ja joh. Hier. Ah, daar brandt nog in de bakjes.
als er wat leuks naartoe komt, dan is het... Kijk die hond aan. Dat weet ik niet zeker. Waar? Weer een bom maken. In de pasje. Staat nou een auto daar? Hè? Auto daar? Auto? Ja, zeg maar licht op elkaar. Nee. Politie, dat kan niet.
Achtung! Als het niet zo was, dan heeft er wel heel veel geweest. Ja, dat klopt. Ja. Dat was ook zo. En heel zwaar spul. Ja. Esto son los Ga maar daar staan.
Oh ja, ja. Maar dat was echt... Toen jij die kennels hoort, en dan... Je weet nog wat je van jullie... Zoals dat een doos die gewoon in de fik stond. Is dat iets? Ja, daar in het midden, maar staak naar het shell af. Ja, maar wat is dat? Die box zit gewoon in de brand. Ja, Maakte vroeger. nee wel. Die daar zo in het midden staat. En dan was het. Oh hier, als je het trekken. Dan was het. Stonden we achter de bedding. En stonden er mensen met kinderen beneden alleen maar de meloten stonden. Misschien was er meestal ook wel een burger. Maar. En aan het einde van de show was het. Ja, maar dat wist ik niet. Waar komt dat dan door? Ja,